Dizzy Dance bestaat al bijna 25 jaar. Om toch nog wat meer naamsbekendheid te krijgen, werd er een open dag georganiseerd waar van alles te zien was. Danseres Femke legt uit waarom deze dag werd gehouden. Zodat kinderen ook zelf kunnen dansen en zelf kunnen zien wat dans eigenlijk inhoudt. In de open dag laten allerlei kinderen hun solo zien. Er zijn verschillende workshops, bijvoorbeeld dancehall, heels. En ja, verder kun je kijken naar allerlei kindergroepen die laten zien wat ze allemaal geleerd hebben dit jaar. De selectiegroepen zijn geweest, de academies zijn geweest en je kunt ook workshops volgen bij dansdocenten. Een van de workshops was Fun and Dance, die door docenten Brit werd gegeven. Het houdt een beetje in dat je gaat dansen, lekker bewegen met kinderen en daarnaast doe je ook dansspelletjes. Dus het is niet gericht op het dansen, maar ook gewoon de gezelligheid met elkaar. En gezellig met elkaar dansen werd door de meeste kinderen toch wel boven het mooie weer verkozen. Nou, ik zou ook wel buiten willen dansen, maar dansen vind ik ook heel leuk. Want daar word je vrolijk van. Ook de selectiegroep Red liet zich zien. Onlangs danste Suus haar eerste wedstrijd met deze groep in Wageningen. En hoe ging die wedstrijd? Ja, wel goed. Het was wel leuk omdat je dan een beetje closer met z'n allen wordt en dan praat je met iedereen en leert je elkaar nog wat beter kennen. Ook de boysklas nam een workshop voor hun rekening. De organisatie kijkt terug op een zeer geslaagde open dag.